Goedenavond, pinmakers en pinmakerinnekes. Vandaag is het de 11e van de 11e. Traditioneel gezien de start van het nieuwe vastelavondseizoen. Bij de afsluiting van de laatste editie horen een van de laatste woorden en we zien ons allemaal terug op woensdag 11 november 2020 en maken wij eens op voor weer een geweldige tijd. Wij anders zou het dit jaar lopen. Enkele weken na de afsluiting was de coronapandemie ook geen feit. Voor de zomer horen we nog positief gestemd, immers de vastelavond was nog wiet weg. Met de tijd vorderde, het virus bleef en is nog steeds onder ons. Met pijn in ons vastelavondhart hebben we dan nog medio oktober in samenspraak met ons leden en in nauw samenwerking met de zusterverenigingen en de gemeente moeten besluiten dat we geen activiteiten kunnen organiseren in deze vastelavond. Dat betekent dit jaar ook geen grote prins en geen jeugdprins. Het klinkt nog allemaal heel onwerkelijk. Maar de vastelavond is een traditie, een periode voor de vaste tijd in goeie en in slechte tijden. Zo ook dit jaar, alleen we kunnen er geen invulling aan geven zoals we dat gewend zijn. Vanavond stond ik dan ook alleen op het Lambertushof neven het seizoenskunstwerk, wat juist is geplaatst door de oud-prinsenparen van het vorige seizoen. Wat hebben we zin om weer vol gas te geven en wat zien we er ook allemaal aan touw. Alleen de gezondheid van u en ons allemaal stiert voorop en organiseren van activiteiten is op dit moment niet gepast en we moeten dit jaar een pas op de plaats maken. Juist nu willen we toch een beetje het gevoel van vastelavond geven en we hopen dat als je op het Lambertushof zit en je loopt hier langs het beeld, langs het seizoenskunstwerk, dat je toch een beetje het gevoel van vastelavond hebt en dat de pijn van het gemis een beetje kan wegnemen. Namens alle pinmakers wens ik heel veel goede motor de komende periode en vooral heel veel gezondheid. Het virus krijgen we er uiteindelijk onder en we gaan vastelavond vieren als nooit tevoren. Alaaf, allemaal één, allemaal pin.